dat ze er dus pas over 3 of 4 uur zijn. 3 à 4 uur? En dan kun je nog nooit eens iets goed doen. Ik wil daar niks aan doen, alsjeblieft niet schreeuwen. Dan zeg ik, als je me vraagt niet te schreeuwen, wil ik alleen maar tegen je schreeuwen. Hoe onmakelijk en gestoord dit ook is, kun je een beetje opschieten. Ik moet naar een feestje. Ga je naar een feestje? Ja, oh, dat lijkt me fijn. Nevit, niet zo gezellig doen met de gedachte. Jullie kunnen het je maar beter gemakkelijk maken. Zo te zien zijn jullie nog wel even. Ya mira, ya está haciendo casi 1 minuto. Je hebt hier tv. Dat is een beveiligingsmonitor. Dit is een scherm.